Hi, vandaag staat in het teken van vloggen met Gio. I want to apologize, I puked. Een moment dat Jade mij wel echt, ik denk dat je mij wel kon vermoorden. Zal ik jullie eens een leuk feitje vertellen? Mijn tweede kanaal, maar ik krijg dus nog steeds elke maand een hoofdstuk. Jongens en meiden, en welkom weer terug bij een nieuwe vlog. Normaal gesproken zien jullie mij altijd zo de vlog beginnen zoals ik dat nu doe. Maar een tijdje geleden was de cameraploeg van mijn management Talpa op bezoek. En toen hebben we dus een heel leuk filmpje gemaakt van mij, waarin ik mezelf dus voorstel en je een kort beeld krijgt over wie ik ben en wat er nou eigenlijk allemaal in mijn vlogs ook zo'n beetje te zien is. Dus ik wil jullie deze video even laten zien. Dus eigenlijk het enige wat ik nu kan zeggen is veel kijkplezier. Hi, vandaag staat in het teken van vloggen met Gio. Ik ben Gio en ik ben 24 jaar oud. Elke dag plaats ik om 5:30 een vlog op mijn YouTube kanaal. Welkom weer terug hierbij, een nieuwe vlog. En ik kan op zich wel zeggen dat het super lekker gaat. Ik zal even wat cijfers erbij halen. Op dit moment heb ik 1,34 miljoen abonnees. En worden mijn vlogs gemiddeld 250.000 keer per dag bekeken. Best wel ziek. Mijn abonnees zijn tussen de 12 en 20 jaar oud. En de meeste daarvan kijken trouw elke dag. Zelfs mijn vriendin doet dat niet eens. Elke dag neem ik dus mijn 250.000 kijkers mee in mijn avonturen die ik meemaak op de dag. Ik doe heel veel leuke dingen met familie en vrienden, zoals mijn eigen huiseenden eten geven, chillen in de tuin met vrienden en spelletjes spelen met mijn ouders of vriendin. Maar er zijn natuurlijk ook een aantal standaard momenten die elke dag terugkomen. Zo stap ik elke dag uit bed, fris ik mezelf op, fix ik mijn haar, geef ik de katten eten, poets mijn tanden, trek ik mijn sneakers aan en ga ik de deur uit om content te maken voor mijn kijkers. En dan zeg ik nu, later! Nou jongens, dat lijkt net op het begin van een televisieprogramma, vind je niet? Ik vond het in ieder geval super leuk om te zien. Dit is voor een projectje wat er dus nog aankomt. En kijk eens wie hier ligt. Hallo lekker ding. Hey. Oh, wat is ze schattig hè. Wat is ze toch schattig als ze hier zo lekker ligt. Ja, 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 ja. Oh, kontje omhoog en uitrekken. En ga zitten. Oh, kijk eens. Hij shined helemaal. En het regent buiten. Tenminste, het miezert. Hij is wel helemaal mooi schoongemaakt gisteren dus. Kijk eens even. Binnenkant volgens mij is ook gereinigd, maar nu moet ik weer door de miezer gaan rijden. Oh, ik had ook echt 3 miljoen muggen op mijn voorruit zitten. Gelukkig zijn die er allemaal af. Kijk eens. Het is alleen zo zonde als dan zeg maar één dag, niet eens één dag, je auto gewassen is. En je moet gelijk door de miezer weg. Maar ja, dat hoort erbij. Jongens en meiden, ik ga namelijk een microfoon halen voor mijn computer. Dat ik eindelijk weer dingen kan gaan opnemen. Ik heb dit zo lang eigenlijk tot nu toe al uitgesteld en niet gedaan. Want het komt er steeds maar niet van. Maar zoals heel veel van jullie misschien weten, heb ik een tweede kanaal, Gio2. Zal ik even dat opzetten? Maar ik kan bijna wel trui gaan dragen. Het wordt gewoon koud straks, joh. Oh, oh, het miezen weg, ja. Nee, ik zie gelijk regendruppels naar binnen vallen. Maar mijn tweede kanaal, Gio2, waar ik zelfs een playbutton voor heb, in mijn studio hangen, daar heb ik echt al bijna 1,5 jaar lang niks mee gedaan. Dus vandaar dat ik nu even een nieuwe microfoon ga halen. Pam, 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 pam. Jongens, kijk eens aan. Ik heb een nieuwe microfoon. De Antilope Audio Axino Synergy Core. Hey. Ah. Dat werd tijd. Voor als je dezelfde microfoon wilt, dit is hem dus. Er werd mij aangeraden dat dit echt een van de beste is op dit moment. Dus vandaar. All-in-one recording system in een USB microfoon. Nou, top. Zal ik jullie eens een leuk feitje vertellen? Mijn tweede kanaal is al 1,5 jaar lang niks op geüpload. Is eigenlijk al 1,5 jaar lang dood. Maar ik krijg dus nog steeds elke maand een loonstrookje van dat kanaal. Er wordt heel vaak gevraagd ook aan mij van, ja, verdien je nou eigenlijk ook nog op oude video's als die online blijven staan? Dus stel je voor, ik zou nu gewoon stoppen met uploaden op dit YouTube kanaal. Gaan mijn inkomsten dan nog door? Nou ja, dat is dus zo. En op dit kanaal waar ik dus al 1,5 jaar lang niks op geüpload heb, en waar ik ook niet hele bizarre lijpe views had, verdien ik dus nog steeds €63 per maand mee, hey. Dus dat is niet niks. Kan je nagaan als ik nu bijvoorbeeld op dit kanaal zou stoppen met uploaden, ik denk dat ik dan de komende 5 jaar gewoon nog steeds blijf verdienen. Nou ja, zolang mijn video's bekeken worden, en dat is lang denk ik. Kijk, €63 is natuurlijk, daar kan je niet voor rondkomen. Maar het is toch wel weer €63 in de week. Of in de maand. Daar kan je toch wel een goede boodschap van doen. En achter mij zit, kijk eens aan, hallo lieve schat. Hey, en ben je een beetje blij met je nieuwe Mac? Ja. Je gebruikt hem goed nu, hè? Ja. Eerst was het. Ik heb nu om het programma en alles erop gezet, dus nu
Ik was dus eerst zo van, ik had deze Mac aan mijn gegevens, wil hem zo graag. En ik zag hem gewoon echt letterlijk een maand lang niet gebruikt worden. Maar eindelijk wordt hij gebruikt. Ja, ik ben opeens weer aan het uploaden op mijn YouTube kanaal. Dus het heeft goede invloeden. Ja, nou mooi. Dus als je eventjes mijn video's ook wil kijken, link staat in de beschrijving. Het is super leuk. Ontzettend leuk. En kijk eens even naar dit. Oh, een heel groot boeket hebben wij gekregen. Echt heel veel bloemen. Super mooi groot. En er staat op: lieve Jade en Gio, eindelijk officieel samenwonen. Dan is nu echt alles legaal aan jullie relatie. Heel veel liefs, Noora, Ros, mama en Alex. Nou, dat is lief. Alles is legaal nu inderdaad. Want eigenlijk woonden wij illegaal samen. Omdat Jade dus hier wel gewoon in principe al woonde. Alleen ze stond niet ingeschreven. En als je ingeschreven staat, moet je dus extra dingen betalen. Die moeten we dus nu wel betalen. Extra kosten. Maar dat hebben wij dus maandenlang niet hoeven doen. Dus eigenlijk waren we weer hartstikke illegaal bezig. Maar dat is dus nu allemaal geregeld, gelukkig. Ja, het regent weer. Kijk eens even. Het is kleddernat buiten. Je ziet het daar zo in de zwemvijver. Wel gezellig zo. In dit huis is bijna elk weer is mooi. Omdat met de regen zie je het echt prachtig zo. Kijk eens naar de wolken. Eigenlijk elke weersomstandigheid is wel mooi hier zo gewoon. Waar ik alleen wel echt aan moet wennen, is dat het straks weer super snel donker is, jongens. Dat is echt iets waar ik niet naar uitkijk. Korte dagen weer. Maar dan kunnen we wel weer gezellig de open haard hier gebruiken. Wow, jongens, kijk even hoe lekker dit eruit ziet. Een kapsalon. Zo, dit heb ik lang niet op. Met extra veel kaas. Oh. Hey, dit wil jij zeker niet, hè? Nee. Nee, dat dacht ik al. Oh, dat ziet er zo lekker uit. Ineens willen ze aandacht. Ineens vinden ze me heel lief. Jij bent morgen jarig. Jij wordt 1 morgen, Snoet. Hé. Hey. Ja. Ja. Snoet wordt morgen dus 1 jaar oud, jongens. 10 september. Het is vandaag lekker vrijdagavond. Vandaar even lekker ongezond een dunnetje. Het is natuurlijk echt super ongezond, dit. Oh, die wat ook, hoor. Maar ik maak het nog een stukje ongezonder. Want ik zet dan zeg maar bij de opmerking als je bestelt. Doe maar extra kaas en doe maar zonder sla en tomaat. Dus daar hou je alleen dit over. Kaas met patat, knoflook en dunner. Heerlijk. Hesnies? Ja, ja. Hey, Jelle Geersu. Hey, vriend. Zal ik jou eens wat laten zien? Laat me zien. Kom eens. Kom eens mee, jongens. Paar schorpioenvis zit hier mooi. Oh, nu zie je een mooi beeld. Hij krijgt steeds meer honger volgens mij. Vandaag zijn ze langs geweest voor het aquarium voor onderhoud. Er zit ook een nieuwe vis in. Kijken of we die zien. Nee, hij is zich aan het verstoppen nu, denk ik. Nee, die zat er al in. Die is wel echt lijp, man. Ja, kijk even, jongens. Hij zit mooi op de voorgrond hier zo nu. Witte ogen, ziet er goed? Ja, echt een eng beestje eigenlijk, hè. Maar, let op. 'S Avonds nu is normaal gesproken heel zwervel hier als die lichten uitzag van de garage. Kijk wat we kunnen doen nu. Ik snap ook niet wat er gaat gebeuren, eigenlijk. Oh. We moeten blijkbaar even wachten totdat het licht uit is. Wat dan? We komen er later bij terug. Oh, de paarse schorpioenvis zit nu wel echt mooi hier, hè? Hij is echt knijterziek. Ja. Ik snap nu wel echt waarom ik die heb genomen. Ja, maar het is gewoon raar. Hij wordt ook steeds actiever, jongens. Hij begint eigenlijk een beetje aan de bak te wennen, want ik vond het eigenlijk niet eens een leuke vis. Want het zat de hele tijd daaronder, niks te doen. Waar leeft hij normaal? Hawaii. Ja, en dan in de zee of... Nee, man, op het platteland. Ja, of in het zoetwater of zo. Nee, natuurlijk zoutwater, anders kan hij toch niet in deze bak overleven. Zo. Ik weet er niks van. Jezus. Maar er komen dus ook de koraaltafels binnenkort erin. Dus het wordt nog een veel vollere bak met meer vissen natuurlijk. En die zijn ook echt heel leuk en die vallen ook een prooien aan. Let op, jongens. Kijk eens aan, het is donker. De lichten zijn uit en check dit. Oh, dit is even anders, hè. Kijk eens. Dit is ziek, hè? Ja, dat hebben we nog nooit gezien. Kijk, maar je kan hem nu dus inderdaad... Hoe heb je dit dan? Ja, sinds vandaag. Je kan hem nu ook bijvoorbeeld dit doen. Groen licht. Je kan een disco zetten, dan gaat hij alle kleuren. Nee. Maar dat is een beetje trippy voor de vissen. Groen. Oeh, die is ook wel nice. Deze. Maar ik vind rood bij de Ferrari eigenlijk wel het gaafst tot nu toe. Het is echt een stuk mooier dan wat het eerst was. Ja, hè? Net zoals het aquarium wat daar dus blauw is. Kijk, je ziet ze allebei, de rode en de blauw. Best wel cool. En dit is dus hetzelfde als daar. Het is ook wel mooi eentonig aan de ene kant. Maar ik denk rood toch steeds wel. Alles ja, is rood hier. Ofzo. Bij de Ferrari, ja. Wij zitten heerlijk lekker op de bank even gewoon te chillen. We hebben echt een lekker chill dagje. Weekend, deze guy, jongens. Ik ben benieuwd. Ik keek dus altijd zijn documentaires. Hij heeft echt de meest interessante documentaires ooit, vind ik. Ik ben benieuwd wie zijn naam kent. Ik denk niet dat heel veel mensen hem kennen, maar... Pieter Bas. Pieter Bas niet. Ik ben echt benieuwd wie hem kent.
Ik vind het... Frederik Jan. Nee. Het is een Franse naam. Jongens en meiden. Ja, ik heb het net over iets. We hebben het net over iets zo ergs. Iets zo ergs. Wij kwamen net, ik weet niet hoe we erop kwamen, op een gesprek over een moment dat Jade mij wel echt... Ik denk dat je mij wel kon vermoorden. Nou ja, ik vond je eigenlijk echt fucking grappig, maar... Maar je kon me daarnaast echt vermoorden. Ja. Ken je dat, zeg maar, dat je boos wilt zijn, maar je kan het niet omdat het gewoon zo grappig is? Oké, okay, dit... Sniesje maken, sniesje... Sniesje! Kijk. Oh, ik kan er gewoon niet boos om worden. Hé, oh. Hey, lig je zo lekker. Liggen jullie lekker? Oké, maar jongens en meiden. Ja en ik zijn een tijdje geleden in Spanje geweest met z'n tweeën. Toen gingen wij voor het eerst voor huizen kijken in Spanje. Toen zijn we die avond uitgegaan. En toen hebben we natuurlijk allemaal snaps gemaakt. En weet ik veel wat. Het super gezellig. Was hartstikke leuk. Maar we hadden zo... En neem je geen voorbeeld aan. Maar we hadden zo ontzettend veel gedronken. Echt, we werden echt helemaal eroverheen gevoerd. Gewoon... Ja. Het ging te ver. Begonnen dat we gingen uit eten met Porn Star Martini's. Nou, dat is jouw favoriete drankje. En dat werk je naar binnen als water. En toen gingen we nog aan de sterke drank. Maar dat waren echt vissenkommen. Gewoon legit, gewoon zo. En toen heb ik echt iets zo ergs gedaan. Oh, en ik wil eigenlijk niet eens deze filmpjes laten zien. Maar dit zijn filmpjes we kunnen ze wel gewoon laten zien. Nogmaals, neem er geen voorbeeld aan. Maar... Ja, maar iedereen heeft deze tijd toch gehad. Ja, nou, ik dacht dat ik er overheen was. Ja, ik ook. Ik dacht dat ik die tijd gehad had. Nou, mag ik eerst even mijn deel doen? Nou. Wacht, wil je eerst een filmpje laten zien? Ik weet ook niet eens meer hoe ik de vlog toen begonnen ben. Maar dit hadden we, zeg maar, dit gedeelte hadden we overgeslagen. Maar check eventjes dit stukje. Goedemorgen, boys. We hebben vandaag, of gisteravond, een lekker drankje gedaan. Ik ga jullie even een mooie tour geven. Er is hier wat fout gegaan, ik heb geen idee wat. Jade die dacht, ik ga gewoon even alles onderkot. Ja, man. Geen idee waarom. Ik werd dus wakker en ik had best wel lekker geslapen. Want ik was namelijk naar bed gegaan zonder Gio, want die was buiten nog met de jongens eventjes napraten. En ik zei, ik ga alvast naar bed toe. Ik heb Peter ook naar bed kunnen gaan. Ja, dat had hij dus niet gedaan. En ik had hem al de hele tijd gezegd van, kom dan naar boven, want we hadden maar één sleutel en ik had die mee. Hij had het niet gedaan. Eindstand moest hij naar de conciërge toe. Heeft die de kamer geopend waar ik gewoon lag te slapen. Midden in de nacht. En het erge was nog, die conciërge heeft niet eens gevraagd van... Ja, hoe zit dat? Ik ben letterlijk naar de hotel gast gelopen die achter de balie zat. Ik zei, yo, ik slaap in deze kamer vanavond. Receptionist. Ja. Kan je me even naar binnen laten? En hij hoefde niks te checken van me. Hij liep me gewoon letterlijk naar binnen. Maar stel je voor dat ik daar niet sliep en dat jij gewoon in die kamer lag. En hij liep me gewoon naar binnen. Dan had ik je gewoon kunnen vermoorden, weet ik veel wat. Had ik gewoon alles kunnen doen. Ja. Maar ja, dat was het dus. Ik was dus lekker alleen gaan slapen, vredig, helemaal prima. Dus ik word wakker en ik kijk, ik voel zo en ik had geen kussensloop meer. Ik had geen dekbedovertrek meer. Ik had geen hoeslaken meer. Alles was van het bed af. Nou ja, het zal wel. Dus ik draai me zo om naar mijn buik en ik zie dat het bed, zeg maar, als dit de muur is, stond het bed gewoon hier. Zo ver van de muur af stond hij. Dus ik had allemaal vraagtekens. Ik had daar gesaved alvast. Ja, dus ik tik Gio aan van, yo... wat is er? En tijdens dat ik hem aantik, zie ik zijn nek gewoon vol met viezigheid. Dus ik denk, oh, die is gisteren gevallen, die heeft in het gras gerold of zo. Nou, en nu dus, waarschuwing, als je niet tegen kan, als je niet tegen kotsdingen kan, klik dan weg. Want dit worden hele vieze beelden. Echt nasty gewoon. En wat ik toen wel een slim plan vond, kom er even mee. Oh, Gio, dit heb je... Dit heb ik dus ook allemaal gekost. Vandaar dat het hier ligt. Dit is het hoeslaken. Nee, ik ga echt over mijn nek als ik dit zie. Dit is een handdoek. Maar we worden wel wakker met een prachtig zonnetje. Een lekker zonnetje. Dus, ik had inderdaad heel de kamer, gewoon bed, dekbed, alles helemaal onder... En dat zat dus ook in zijn nek? In mijn slaap, levensgevaarlijk. Je kan stikken in je eigen kots. Volgens mij, zo is dat als je op je rug ligt. Ja, maar hij heeft dus voor mij heeft hij alles van het bed afgehaald. Zodat ik, maar ik ben gewoon zodat niet zij er niet in zou slapen. Hey, nee, dat is wel lief geworden. Ik ben gewoon niet wakker geworden. Echt, ik werd wakker. En hij liet alles aan mij zien. Ik
ging bijna zelf over mijn nek. Zo goor. Ja, maar ja, er kwam er dus bij dat ik heel erg medelijden had met de schoonmaaksters. Want ik dacht, ja, dat kan ik echt niet maken. Dan moeten zij al die kots gaan opruimen. En, want ik kon dat niet opruimen. Ik had geen schoonmaakmiddel daar. Ja, je zit in een hotel. Dat krijg je niet in je kamer standaard. Heb jij nu nog dat filmpje van dat je in de supermarkt liep? Ja, weet ik niet. Maar toen ben ik dus gaan geld gaan pinnen inderdaad in de supermarkt. Als we dit filmpje hebben, dan komt hij nu in beeld. Ik was echt nog een beetje door de weg kwijt. En toen heb ik dus gelukkig 50 euro aan de schoonmaakster gegeven van hier, nou ja, ruim het maar op. En ze was super blij en gelukkig. Dat kan je niet, dat komt nu in beeld. Ja, dus dat komt nu in beeld. I'm sorry. Hello. Hello? Hi. I want to apologize, I puked in the room, so... 110? I want to give this to you. 110. But I puked on the... Esa? Yeah, it's for you. For me? Yeah, I puked on the... on the bed, so it's nasty, so I want to apologize. For limpieza? Yeah. It's so nasty, so I want to apologize. I'm sorry. Okay, no problem. Okay. Okay. Thank you. Het leuke was nog dat hij geld was gaan pinnen. En zei ik hoop niet dat de schoonmaakster komt, want ik doe niet open. Ik ga gewoon niet open doen. Echt, het moment dat jij de deur uit was, klopt iemand aan. Roemtjer! Ik zo, no, we're not ready yet. Ja. Ik dacht, anders kijken ze mij straks aan. Dus hierbij een van mijn ergste verhalen van het laatste jaar. Want ik weet nog niet meer welke vlog het precies was. Maar ik moet hem laatste even terugkijken. Vlog? Van de eerste keer dat we in Spanje waren, ja. Dat we naar die huizen gingen kijken inderdaad. Ja, en we waren die dag daarna waren we het huis bezichtigen. Ja. Zo brak. We hebben het volgens mij niet echt in de vlog laten merken dat we brak waren. Maar we waren echt zo brak. Elke keer zaten we in de auto het huis bezichtigen. En we zeggen ook eerlijk, we konden er echt niet van genieten. Want we zaten elke keer zo. En dan kwam je in een huis. Ja, leuk. Is er ook een toilet? Ja. Maar ja, jongens, weet je, het leven is er om fouten te maken en daarvan te leren. Hè? Dat werd ook net heel mooi gezegd in de documentaire die we aan het kijken waren. Dat is juist het leuke van het leven. Fouten maken als je er daarna maar weer van leert en het daarna beter doet. En sindsdien is dat niet meer gebeurd. Nou. Ik denk dat iedereen wel natuurlijk zo'n heftig verhaal, tenminste niet iedereen. Maar... Ik niet. Nee, jij niet. Maar veel jongeren zoiets hebben gezegd. Jawel. Oh, ja, jij hebt een nog erger iets, maar dat kunnen we niet vertellen, denk ik. Of kunnen we dat wel vertellen? Nee. Oh, dat zou echt lid zijn als we dat konden vertellen, Jaren. Dat is echt nog erger dan wat ik gedaan heb. Maar echt, dat kunnen mensen zich niet eens voorstellen, denk ik. Oké, dat heb ik niet. Ja, sorry, nu zeg ik te veel. Maar hoe zit dat trouwens? Je kan ook niet zomaar mensen binnenlaten in een hotelkamer. Maar eigenlijk moet je dan toch om ID vragen en dingen. Of ja, misschien zijn ze in Spanje gewoon, boeien, laat maar zitten. Het is tijd, jongens. Om lekker te gaan slapen. Goed de tandjes poetsen. Mm. Even lekker close-upje maken. Ja, dit zijn de mooiste beelden van de vlog, denk ik. Jongens en meiden, wij gaan dus lekker pitten. Morgen om 5:30 is uiteraard weer een nieuwe vlog online. Vandaag hebben we niet heel veel gedaan natuurlijk. Maar ja, dat maakt het niet uit, hè. Dat was gewoon even lekker chillen thuis. Regenachtige dag ook. Dus gelukkig is het niet heel warm hier in de kamer. En kunnen we straks lekker gaan slapen. Maar morgen is er dus uiteraard weer een nieuwe vlog online. Dus ik hoop jullie allemaal daar weer te zien, jongens en meiden. Dus tot morgen. Bedankt voor het kijken. En ik zeg... La!